Wat komt daar al nou, jongens? Kom eens, draai eens een rondje. Let eens even zien hoe mooi die hier zit. Tada! Als het netje over, dan krijg ik hem naar hier, vriend. Oh. Lukt het? Kist erbij? Ja. Ze worden jas op een kap. Auw, wat is dat voor? Goedemorgen, nee, daar je naar vlog. Ik je naar voetbalschool. Doe ik eens, je moet naar voetbalschool. Has je zin in? Ja. Ja? En Hilde, wat ga je weer doen? Tussenpoets, ja, dat heb ik. En lekker chillen? Lekker chillen? Wat voor tussenpoets? Ja. Het hetzelfde, denk ik. Nee, samen die maakt die ogen. Oh, help me niet aan. Nou, heel volle willen. Succes! Tel me gewoon lekker om. Heel lekker. Zo. Ja, maar dan. Wat is die? Oh, dat is waar. Zie je die? Wat was nog af? Even. Wat was de tas gewassen? Roos, dit is Dit is roze. Oh, de moel even een meisje. Oh, zeker. Ja. Nou, zet hem op, hè? Ja, oh, wacht. Nee. Oh, ik krijg ik erop. Oeh, die lekkers. Dat was even staan. Dat maat. Veel plezier. Doei. We zijn volle willenzaken. Wat komt daar al nou, jongens? Zaken. Dus komt die samen Jeske zijn dingje heen. Lees maar Jeske zijn kleed. Mensen, eerst zakken met een trui. Brrr, kort. A few moments later. Nou jongens, we benderen weer wat, ja? Zakjes, truiken. Hilde in de pronk. Hier bij Joet voor het eerst een hele studie, Hilde. Kom eens, draai eens een rondje. Let eens even zien hoe mooi die hier zit. Tada! Een hele stud. En jongens, ja, het eerder de hele week bij Bloemen. Ik heb alles wasken en droeg. Af te been haast alles droeg, maar wat een wask. Check. Ik ga alles opvouwen met linde zakken en het ziekje. Ik altijd zo'n leuk klusje, dan meest roeren wordt. Ja, leven. Die is nog een beetje wierd. Ja, die was grauw, maar die is nog een beetje wierd. Maar een beetje droeg je. Haast droeg. Zullen we even een blakje om mijn Jiske? Even de beestjes eraan. Een bakje koffie. Ja. Eerst even Jiske uitletten. Ja. Ah, Jiske wil je lekker draven, hé? Wil je lekker draven? Wil je? Ah, doe maar rustig. Haal eens in de wetterplas. Jiske wil even de beentjes trekken. Even lekker even de energie eruit. Maar ze wil er altijd even stoten. Dat ken je mooi op het hier. Oh, je gaat op een grote bult. Nou, dan werd haar net in de hoes, vriend. Het rijdt ook een beetje. Veel staat wel. Met de moedzak op. Nee, met de moedzak op. Ja, heel de moeds op. Nee, met moeds op. Zou dat passen? Hup. Tada. 2 moetsjes. Oh, dat had ik wel wat raar. 2 mutsen. Ben je bij de moeds? Ja. Jiske! Kom eens. Hey, brave hoeier. Gouden hoentje. En doe maar, gas. Draven. Het is echt zo leeuwen goed, jongens. Hij is wel eens wat enthousiast. Nou ja, dan uit zijn enthousiasme dan worden zaken wilde was een beetje onbeuken, maar het is net uit agressie of zo, maar meer uit enthousiasme. Nou, zaken die er aardig, hij is al wat grutter. Bij Ildo is dat nog wel eens even een dingetje. Dus Boeten maakt er altijd om te denken. In de hoes is het trouwens altijd rustig, dus dat is echt vet ideaal. Dan gaan wij voort vanaf het begin zijn van hé, maar is wel in de hoes, maar in de hoes is het chillen, dus heel lekker op het kleed, rustig. En dan Boeten, maar is lekker ouwe horen. Nou, dat vindt er echt. Jiske erop, Jiske, kom maar! Ja, komt er alweer. Hier, oh, hier gaat al naar Beppe, denk ik. Kom hier eens, Jis. Vind dat Jiske een plakje ziek om te poepen, hé? Ja. Je ziet het bosk. Let er maar, je meteen poepen. Maar ik op het tiert nou? Ja. Ja. Nee. Oh, daar ben je er al. Hey. Nou, doe maar. Gas. Nou, maar wanneer is mijn Beppe er binnen? Want het regent een beetje, hè? Je hebt steeds meer terrein, heb ik met het idee. Bah. Eerst gewoon in de kennel hier, hè? Dan weer een bakje koffie, maar er waren de beestjes even. Ja, oké. Zo, we gaan koffie hoor. En zaken is weer waarom. Hoe weet het op voetbalskwallen? Maar ik wilde net bij de wand. Oh, net met de warmbadje. Aan de vingers ertussen, jongens. Net aan. Net aan. Wie het leuk zaken? Ja.
Mooi. Wordt wat? Ja. Jim, rieden me heid mij? Of rest maar met mij? Ik riet. Doe riest? Nou, dan ga ik met Jeske keuren. Dus doe maar mee, mijn vriend. Ja, hé. Doe eens met mij, jongen. Als het net zo dan krijg ik hem naar riet, mijn vriend. Doei! Kom eens! Loes! Bestel los! Nee, dan net. Je weet net wat er wil, hè? Oh, ik ga even lekker ouwe horen. Doei! Hoe is het achter de baas aan, denk? Was met mij, mijn vriend? Oh, rustig. Kom maar jou, kom mij. Jeske, kom je? Go! Kameraad. Nou, Jelke en Zaken ben dus weer thuis. Ik neem een bakje koffie van bij Beppa. Hij zo de beestjes doen, want het wiel is ook meer waard, het is ook gelukkig even droeg. Dus hij zegt door de beestjes blijven, best genoeg. Heel iets zo bad. En Zaken wandelen in het spultje. Waar? Eerst Jelos! Jelos! Kom maar! Zaken wil nog wel graag een spultje waar. Dus ik geloof dat het van die bledjes ophullen. Maar dat is een persoon, dus dat is riedenmast was best. Dus eerst hielden we in een bedje en geven we dat even van. Leuk. Zijn we in een hoes? Maar moet je eens net in een hoes, want die is een beetje vies. Had al je modder op de voetjes. Oh. Lukt het? Kist erbij? Ja. Ze worden jas op een kapstuk. Mag ik helpen misschien? Mag ik die even optillen? Oh ja, met een capuchon beet. Pak hem maar deze, hè? De moeds. Ja. Nou, maar station. Best genoeg. Skontje nog even uit. Zullen we dat in de hoes analyseren? Nou, doe je maar. Het is al hier wat vochtig en wat weerheid. Ja, met hier mooi klompen door, hè. Aan een lekker bedje kussen. Oké. Oh, zo. Ja, skontje nu deel daar. Dus dat zelf of moet hem helpen? Zelf? Maar ze hebben kon zitten neer, ik is te goed bij. Zeker? Zeker. Goed zo. Ritske naar beneden. Hartstikke goed. Toch, en dan moet je bij de hakken pakken, zo met hem, hè? Zo bij de hakken. Tada! Oren. De oren. Ritske. Oh, goed zo. En dan bij de hakken pakken. Ja, bij de hakken. Oh, wauw. En dan zegt ze even netjes deltjes. Zaak had ik al wat droeg die met lezen. Met hem hart van netjes. Dus zet je maar bovenop. Hier, hè. Mooi nice zaken zien voetbalskon. Goed zo. Best genomen, meid. Topper. Zo. Ga weer naar huis. Ja, die neem ik mee. Nou jongens, Ildo luidt het bed. En wie gaan een speeltje doen, maar we rieden waren we binnen. We hebben al hier een briefje schrijven. We hadden al hier een briefje en een stift. En die plakken we aan zijn bij een oorpollen. Dus we hebben heel kwastbriefje eerst nog net lezen. Hè? Nee. En dan hebben we een betinken die we al hier wel kennen. Dat het net te moeilijk wordt. En dan maken we aan al hier om de beurt vragen stellen. Ja. En als dan de vraag goed haast, dan mag je nog een vraag stellen. Dus bijvoorbeeld vrees van ben ik een man? Ja. Dan mag je nog een vraag stellen. Maar vrees ben ik een man en dan is het nee, dan mag je de volgende. Dus als het antwoord nee is of als het net goed is, dan mag je de volgende vraag stellen. Zaken hier van mij? Waar was het toe? Van mij of hij? Oké. Even denken. Ja, ik vind het wel leuk. Maar ik heb wat tape. Ja, niet. Ik heb een stukje tape hier. Maar een beetje in de midden, dus je plakt hem er maar een beetje boven. Ja, ken je dat? En dit is vaak. Zal ik die bij huid opplakken? Maar mij meer wel uit, hè? Auw, wat dat zo vol. Vandaag als mij maken. Van die. Net valspullen, hè? Ze ik ken het zo goed lezen. Oh ja, ga ik hem wel goed lezen. Ja. Is het al je lezen? Jawel. Dan alleen maar even chillen wat erop staat. Oké, zaken mogen beginnen. Ja, een beetje.
Ja. Ja. Is het voetballer? Nee. Nee. Ben ik een man? Nee. Nee. Ben ik een vrouw? Nee. Du bist wel een man, je voetballer. Ben ik een vrouw? Nee, Du bist een man en je Oh ja, voetballer. ik heb voetballer. Een oorberoep. Is het iets mijn sport? Nee. Hoe ga je? Ik ben een vrouw. Nee, je bent gestaan met een goed, dat maakt mij. Ben ik een vrouw? Ja. Doe ik iets met muziek? Nee. Oh. Ik ben een man. Ja? Ja? Ben ik een Fries? Nee. Nee. Ehm, Je bent een man, je sport. ben ik een zanger? Ja. Ja. Met hoogkamer? Nee. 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 Ik maak het hoogkamer. Ik ben een vrouw, ik ben geen zanger. Zangeres. Geen zangeres. Doe ik een sport? Nee. Nee. Oh. Ik die sport, hè? Ja. Ben ik een voetballer? Ja. Ja. Mag ik nou een vraag stellen? Speel ik op dit moment ook op het WK? Ja. Begint mijn naam mij de R? Nee. Nee. Dat is zaken. Ehm, Best een zanger, best een man? Fleming? Nee. Nee. Zijn Ik vreemd. jou die even een tip. Je bent een Frieske zanger. Dus jongens net in het Fries. Ja, ik wel eens. Nu komt ze uit Friesland. Maar is nog net mijn vraag, zeg maar dan heb je haast nog een tip. Ik doe net een sport, ik show net, ik ben een vrouw. Kom ik op televisie? Nee. Soms. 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 Nee. Nee. Ja, soms. Nee. Ja. Ja, voor. Nou, oké. Met mis. Nee. Nee, ik hier het naar goed, dat maakt niet Dus meer. ik ben een man, ik ben een voetballer, ik speel hier op het WK. Ik ben net Cristiano Ronaldo. Nee. Dat dacht hij er even mee. Zit ik bij het Nederlands elftal? Ja. Ik ben echt heel volle heid, hè? Heid is wel heel warm al, hè? Heel goed op dreef. Dat ben je nog net zo'n bon, jongen. Ik weet dat. Ben ik Memphis Depay? Nee. Ja, Mario. Ik ben dus een Frieske zanger. Juist. Best wel fan van hem, van dat is het liedjonkje van Ian Best. Jack? Ja, Jack Bottleneck. Goed zo, jongen. Wist ik nog eerst, hé. High five. Jack. Oké, ik weet eigenlijk dan niks. Ik weet alleen dat ik een vrouw ben. Ja. En soms op televisie. En heel soms op televisie, ook net. Geen sport, geen song. Ben ik een Fries? Ja. Ja. Oké. Ik ben net een bekend persoon. Nee. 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 Ben ik een familielid? Ja. Ben ik Beppe Klaasje? Ja. Ja? Echt niet? Ja. Ah, Beppe Nou, Klaasje. hij dan. Oh, nou, ik dacht hij liet het eerst, maar wie had het eerst? Hey. Doe dan. Ben ik een verdediger? Dat is toen beter dan hem. Hij jongen, net in de noorden. Ben ik Daily Blend? Nee. Nee. Ben ik Gapko? Ik zei nee. Maar Ja, dat ben je meer. Ik mij Hij zit Tarire. al eerst. Ja. Ben ik Noppert? Nee. Nee. Ben ik Ake? Nou, Nee. dat doet het zijn Ben best. ik Van Dijk? Ja. Ik dacht echt, toen Ries was eerste. Wow, dus we weer een Beppe Klaasje, Vandaag. Ja. Jack Bottleneck en vandaag Jill van Dijk. Tony Rotje. Ik moet even in huid zeggen, want het zit er net heel goed. Oh, dat is steeds maar zijn hard. Dit ben ik, jongens. Ik zit, want En ik let je elke vast even zien. ik verkeer. Ik verkeer. Oh, dat hier zitten voor. Oh ja. Ik verkeer, want ik ga won. Ja, doe maar eens beginnen. Oeh, dit is wel een heel leuk, is toch hard. Ja? Ja. Oké. Zo deze kant zitten. Zo, Ben ik een... Ben ik onder de 50? Ja. Ja.
Mag je nog een vraag stellen? Ben ik onder de 10? Nee. Nee. Ben ik een man? Ja. Ja. Ben ik een bekende Fries? Nee. Oké. Ben ik een vrouw? Nee. Nee. Maar is toe zo. Ik ben dus onder de 50, net onder de 10, ben ik onder de 40. Ja. Maar je nog een vraag stellen? Want het is beter een beetje een vraag dat het wat meer duidelijk Oké. wordt. Maar je nog een vraag stellen? Ja, dat is de man of een vrouw is. Of een, Ja, dan wist je een beetje Ben- meer situatie. of een wijs of een hinder. Ben ik een vrouw? Nee. Oeh, ik weet niet, het redelijk graag. Dat mag Een wel man. waar, hè? Oh, ik ben een man, ja, je Ja. weet. Ik ben een man. Geen bekende Fries. Ben ik een bekende Nederlander? Nee. Nee. Oh, Ben ik een man? Jou een tip. Nee, we hebben nog geen tips. Net jij dan ben je in de Hij is boer een man, zetten. ja. Ik ben een man. ja. Kom ik uit Nederland? Ja. Kom ik uit Friesland? Ja. Ja. Ben ik een bekende Fries? Ja. Ja. Leef ik nog? Ja, zeker. Ja. Maak ik dan verder of nee? Ja, dat is een goede vraag, toch? Ja, ja toch? Ik ja. Oh, nee, nog geen tip. Hij is al zo goed op plaats. Ik leef nog, ik ben een bekende Fries. Ben ik een zanger? Nee. Ja. Ja. Ja, zeker wel. Hij stelt al je goede vragen, hè? Ja. Ben ik ouder dan 50? Nee, Nee. dan is het wel eens zeker. Ik ben dus Een man, een man. onder de 50 boven, dat zie je. Net in de midden. En ik hier vrezen. Nee, dat is de 140 best en boven het zien. Je bent net een bekende Fries, nou ja, maar wel een Fries. Een beruchte Fries. Een beruchte Fries. Is Is het wel heel goed. het wie dus een man, Ja. sowieso. Ja, Is het werk van dezegene voetballen? Nee. dat is wel maar als hobby, net als werk. Nee. Ben ik gewoon bekend voor uw eigen? Nee. Hè? Als is het ook wel bekend als in Nederland, toch? Ik Nou, ga ja, maar nee. ik ga een tip Nee. van hem. Nee, geen tips. Je wil Nee. een eentje. Ja, ja, Dan maar... komt in oorlogen. Oké. Ja. En dus net wel. Ben ik Emiel van de Hoerenkamp? Nee! Nee. Jammer joh. Ik wie dus Een man? een man. Die voetbal, sneu is wel eens wat. Ikzelf dus. Nee, die Best voetbal dat- is best toch dat- jou keer in de weekend. En dan best dan net Deze ronde voetbal maar 30. één keer in de Al weekend. best wel ronde 30. Nee. Roende Frieten. En die is bekend bij us. Dus familie. Oh shit. Ja! Wat voor dik hè? Oh, dat is fel. Oh, met Jimmy best toe. Oké, dan mag ik verder. Wip Een man, een bekend, of een boetenlander. Ja? Ik bekend? Ja. Ja, was dan. Oké. Ik ben geen sporter. Haast net vliegen. Oh, ben ik een sporter? Ja. Oh, goeie. Ben ik een voetballer? Ja. Doe eens te leren toen. Oh, tuurlijk ben ik een voetballer. Wat dom. Ben ik Messi? Ja. Oh, wow. Oh, wow. Serieus, check maar. Ik geef hem Oh. check. Messi. Oh, ik ben dan. Hey, Al daar is Ben lekker. ik Messi en ben toen Messi? Maar dus ik ben dus een zanger, Frieske zanger. Ja. Ja. Hij is een man. Ik ben een man. Ja. Ben ik Trines? Nee. Nee. Een zanger. Doe ik Nederlandstalig? Ik, maar vooral Fries. Nee, helemaal geen Nederlands. Nee, Fries. Nee, Altijd Fries. Altijd Fries. Verschillende bands. Ben ik Sjoerd Klaas, Sjoerd Klaas? Ja, van Balders Drama. Ja. Sjoerd van Balders Drama. Nou jongens, wat hier weer? Messi. En Ome Chibbe. Ome Chibbe. Ik hier eigenlijk, Sjoerd van ik Balders hier eigenlijk misschien wel 80, misschien al met jou, maar ik kan wel weer, want die is 40. Maar weer rond de 30, hè? Dus dat weet net al met jou, maar. Nee, maar ik zie je vrouw zijn. Ja, dus hij is Ja. onder de 50. Maar hij heeft En onder de 40. Hij heeft een beetje geholpen. Leuk man. Nou jongens, we gaan even in het chill. Ik wil je nog even wat chillen. Omdat we toch hoe short heen. Dat is dit.
Baldur's Drama? Ja, maar dit vind je toch ook wel mooi, denk ik. Zaken. Dit is een stripboek. Tja, van Baldur's Drama. Die heet Magnus. En Skeltiske Wiers Braaksma had dit zelf tekenen. Nee, dat. Die had ik mij die nog redbad. Als vechter, ja. En ik laat je hem even wat sfeerbeeldjes zien. Maar dat is echt heel mooi. Alweer een beetje in dat... Ja, ik is toch een beetje die viking sfeer, redbad sfeerachtig. En echt in stripvorm. Maar eens even zien. Het Saxeloon een peer hier eerder. Waar hebben we hier? De hoen van Karel de Grutte. Net één stjoertus, wie binnen hier voor die? Friesen knibbelje van Nimmen. Al hielendal net voor een skurwesakser. Een skurwesakser. Ja, gewoon heel prachtig mooi tekenen in elkaar zetten. Wel echt een kunstenaar. En het gaat dus over Magnus. Nou, ik zou zeggen, Helen bij de AFOK, highlighter. Ik ga hem kort bij de CD-release van Baldur's Drama. Ik zal hem aanstaan weer rustig terugnemen, maar zeker de moeite waard. Voor de wat oudere band, denk ik. Voor zaken is dat nog wel een beetje lastig. Dan maak ik hem echt mij hun vallen lezen. Maar voor de band van Senior Plus is het wel echt heel leuk. Zeker de moeite waard. En ik stiekem voor de Heidene Member is het wel heel leuk. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Wij gaan in de chill, lekker filmpjes zien. En een night shit vlog. Hey hoi!